Conta bai muito nang, bos nang tá bom? Ami ta guia Tito di Biblioteca Nacional Corsau, anto awe mi tem outro dushi cuenta pa bos nang. Puta kla pa bos kucha cuenta? Mi cuenta já we llama De Bangeleu. Awe mi ta conte na holandês. Kwebo ku sinchi, hala bos tul, bisa bruman chiquito nan tambe pa na mi escucha, pasina bos ampo escucha, kiko ta pasa ku De Bangeleu. Puta kla? Vamos escuchar. Er was eens een bange leeuw die niet kon brullen of grommen. Als hij het probeerde, klonk het als een rare soort brommen. De apen vonden dat reuze grappig. De leeuw deed piep, blaas en zucht. Door al die vreemde geluiden vielen de papegaaien van schrik uit de lucht. Plots. Zo word ik nooit koning van de jungle, jammerde leeuw. Ach, wat een verdriet. Kom op, leeuw, zei Stokstaartje. Zo erg is het nu ook weer niet. Kijk eens naar je spiegelbeeld. Je bent al koninklijk en knap. Geloof me, dat zien de jungledieren bij elke stap. Droog je tranen maar, je hoeft echt niet te huilen. Nieuwe dingen gaan niet altijd meteen goed, maar ga niet zitten pruilen. Dus ging Leeuw meer oefenen. Ja! Maar hoe hij ook probeerde, hij deed steeds het verkeerde. De apen lachten zich rot. Het gaat hem nooit lukken, zeiden ze. Leeuw, ben je het nou nog niet zat? Je bent geen koning van de jungle, maar gewoon een bange kat, zeiden de apen. Leeuw weekte een traan weg. Nu heb ik genoeg van hoor, Stokstaartje. Ik pak mijn koffers en ga er vandoor. Blijf alsjeblieft, zei Stokstaartje. We hebben nog lang niet alles geprobeerd. De apen giechelden en schreeuwden. Zo, die bange kat hebben we een lesje geleerd. Waar is de leeuw gebleven? Vroegen de andere jungledieren. Hij is in leeuwbrul gaan zoeken, gingen de apen door met klieren. Iemand moet hem van streek hebben gemaakt, zei Olifant. En ik ga uitzoeken wie. Hij zwaaide met zijn slurf naar de apen. Waren het soms jullie drie? Het is de schuld van Stokstaartje, riepen de apen gauw. Hij heeft de leeuw van streek gemaakt. Is dat zo, Stokstaartje? Zei Olifant boos. Vertel, waarmee heb je dan hem zo geraakt? Iedereen kwam om Stokstaartje heen staan en hij voelde zich niet puik. Hij probeerde weg te kruipen achter een grote groene struik. Ik wil de leeuw juist blij maken, zei Stokstaartje. Dat hij wegging, wilde ik niet. Ik wilde dat hij zich beter ging voelen.
maar hij had gewoon te veel verdriet. Plots klonk er geritsel. Er zuipte een staart, er zwaaide een klauw. Leeuw sprong uit de bosjes en deed een hele harde... Een hele harde... Laat hem met rust, brulde Leeuw en iedereen zweeg vlug. Je hebt je bril gewonden, zegt Olifant. Hoera, onze koning is terug. Alle dieren, ja, zelfs de apen waren blij voor de leeuw. Sorry dat we zo gemeen tegen je deden met ons gelach en ons geschreeuw. Dankjewel, Stokstaartje, zei Leeuw. Ik ben nog nooit zo blij geweest. Ik weet nu hoe ik moet brullen en dus is het tijd voor feest. Alafang, ikuin takara. Así aquí mucho nang, nos escucha e tu si cuenta de bange leeuw. Ik spera que você gosta e disfrutar de tu si cuenta aqui. Ik corda vos nang, riba nos website também vou poder e-books. Porque nang riba nos website de biblioteca. Pinama ko papo de dabo papo subi www.bnkcuraçao.com www.bnkcuraçao.com Anto riba po poder sa tu si cuenta de fantasia, cuenta ng tambe of buki di information. Mucha nang te aki mita kera awe, no sa topa te otro miyako Dios que. Ayo!